Mijn oude vertrouwde scooter. Nou, even lang wachten, is hij weer klaar. En ik kan weer een stukje gaan rijden. Er zit van alles nieuw op, dus. En heeft nu op het moment, heeft hij, kijk wat heeft hij gelopen. Mijn Pagani Production scooter, dit heeft hij op het moment gelopen. Dat is bijna 2800 kilometer, dus 6 kilometer van hij op 2800. En ik ben er weer zeer tevreden mee op het moment. Maar goed, een beetje lekker relaxed rijden, rondrijden met Zaterdag en ik zit nu ergens buiten, net nog in Sint-Liebenberg. En dan ga ik soms een beetje verder rijden en dan kijk mooie lucht op zich. Ik vind de liggen wel een beetje soms gaat onweer of zo ziet het wel uit zo. Maar goed, dat maakt niks uit. Even een beetje naar huis toe en dan gaan we nog een klein beetje terug naar Remond en dan gaan we eigenlijk weer wat kilometers gereden op een hele relaxte, rustige manier. Veel tevreden, later meer van Pagani Productions. Morgen, wat is het? Nee, net goedemiddag mensen. Ik ben in Pagani Productions. En we gaan hier even een paar kleine dingen doen van de kapotte onderdelen wat ik heb. Dit is geloof ik de ontstekingsspoel. Die is zo kapot mensen. En zoals je nou zo'n ding moet betalen, dan ben je bij een kleine 100 euro ben je kwijt van alleen deze spoel al. Kijk, die is ook kapot gegaan toen. Die heeft rondgedraaid mensen, dus die is helemaal kapot gegaan. Die heeft kapot gedraaid. En kijk, we hebben nog wat dingen van de oliepomp, volgens mij, als ik niet vergis, hier heeft metaal in gezeten, dus. Ja, dat is niet goed hè. Metaal, als metaal bij de olie komt, weten de meeste mensen wel dat het een beetje een foute zaak is hè. Maar goed, dus. Ja, nog een tand weer liggen. Ik weet wel, dat weet ik even niet. Dat is kan misschien ook van de kruiwacht geweest zijn of zoiets dergelijks. Dus dat deed ze ook kapot. Maar goed, helaas had een heel kleine fractie aantal van de onderdelen wat er eigenlijk kapot aan geweest zijn. Maar goed, het komt omdat dat ik een aantal onderdelen die zijn geclaimd voor garantie. Dus die moeten ze terugsturen naar Peugeot Nederland of naar de Peugeot zelf in Frankrijk of zo, denk ik. Dus dan kunt je zien wat er kapot aan is gegaan. Kijk, hier natuurlijk een tand eruit, mensen, kijk. Even kijken, hier is een tandje los. En dat is meestal een goede zaak. Als je een tandje eruit gaat krijgen, dan is het een foute zaak, hè, mensen. Dus deze is kapot, mensen. Als je een tand wil hebben en dan is het tang uit, dan is het een hele slechte zaak meestal dus. Kijk, kan je dat een beetje beter laten zien, want dat is ook best wel lastig. Ja, kijk, hier zie je het. De tandjes uit mensen. Dus dat is een kleine ding wat allemaal fout is gegaan aan mijn scooter. Ik vind het op zich wel interessant, want op zich, ja goed. Ik ben op zich wel een fan van techniek en zo, dus ik vind het interessant op zich, maar goed. Dat is dus het probleem, dat krijg je dus als een klein kutkogelaartje gewoon een beetje losgaat en een beetje door het blok gaat rammelen mensen aan de raas. En dan ga je dus gewoon kapot van. Dus dat is het goede van Pagani Product.